In Akrum zie ik de haspelskwallen naar kunst in haar eigen buurt. Want kunst is overal. Het Fries Museum samelt al deze topstukken van squallen en kiest maar de hele klasse dan een prijs winnen. Verschillende groepjes bijen gaan op pad om een foto of een filmpje te maken. Ze gaan een list bij haar. Daar moet de foto of het filmpje in maken worden. Tessa en Cas binnen naar het watersparkje in Neskien. We zijn hier heel vaak en het is dan altijd heel leuk. En dan doen we soms wel spelletjes en soms kletsen we ook heel veel. Soms is er ook gewoon iets heel ergs gebeurd en dan is het wel fijn om daar met mensen over te praten. Want anders klopt het je ook zo op van binnen. Dat hele project, Friese topstukken, hoe zit dat in elkaar, Cas? Kun je dat vertellen? Nou, in heel Friesland, als je denkt dat er een plaats is of zo waar je woont en dan is er een plek wat je heel erg leuk vindt en zo. En wat je vindt dat het eigenlijk een topstuk is. Dan kun je daar een foto van maken of een filmpje. En dan kun je het opsturen naar de website van het Friese Museum. En dan komt het op de kaart te staan. En daar staan ook allemaal andere Friese topstukken. En wat gebeurt er mooi? Wist je dat, Tessa? Nou, als ze heel goed zijn, dan komen ze in het museum. En dan komen ze ook zo op de website en die kun je dan opzoeken. En dan staat gewoon topstuk daarop en andere topstukken. Hij is al eens even op die website, John? Ja. En? Ik vond het wel heel leuk, want er waren ook dingen waarvan ik echt niet wist dat dat in Friesland was. Sven Mollema en Sven Bosma hadden Leugenbank als topstuk uitzocht. Vroeger toen gingen hier heel veel ouderen heen en die gingen dan samen met elkaar praten. En dan vertelden ze eigenlijk leugens. En dan waren dan hele lange verhalen, gewoon broodje aap-verhalen. Zitten in een riggen en dan maar liggen. Waarom krijg je dit uitzocht? Nou, omdat het gewoon wel echt heel belangrijk is in Akkeren. Want nu zijn er ook nog heel veel jongeren vooral die hier ook zitten. En wat doen de jongeren hier? Die hangen hier een beetje rond. Hier onder het bankje ligt ook blikjes Energy, Red Bull, snoeppapier en zo. Maar die zitten hier gewoon een beetje rond te hangen. En het valt wel heel erg op. Femke en Elat gingen naar de slachter. Wij dachten maar zo'n wedstrijd voor het Fries Museum. En dan moeten wij een foto insturen van een Fries topstuk. Ja, en wij dachten eigenlijk van, Friese jas is toch wel echt Fries. Dus we dachten, zo misschien een jas op de foto mij zetten. Natuurlijk mag dat. Ja. Oké. Frieser is het natuurlijk niet, dan Friese droge wast. Ik heb hier wel allemaal droge wast, hè? Ja. Hoeveel wouden u dit hebben? Nou, Sowieso iets doen? ja. Ja? Dan kun je het ook nog wel leuk om een potje met Friese mosterd erbij te doen. Ja, is goed. Nou, kijk eens aan. Zal ik deze aan jou geven? Die van jou? Ja. Alsjeblieft. Gedaan. Lekker, hè? Ja, echt heel lekker.